Mon nom est Pierre Pierson, je suis représentant au conseil d'entreprise d'ING Belgique pour la Confédération nationale des cadres. Je pense que dans une grande société dans laquelle je suis représentant au conseil d'entreprise, où nous avions déjà le télétravail en place et tous les moyens à disposition, le plus grand problème a été le défi d'organiser la campagne électorale avec les collègues, puisqu'on avait démarré cette campagne avant le mois de mars et il a fallu l'arrêter. Mais en soi, je pense que nous avons été privilégiés et que nous avons pu organiser via des vidéoconférences nos conseils d'entreprise de transition et y compris faire l'installation très rapidement. Ik ben Valerie Scherpereel, ik ben 44 jaar, ik werk in Belfius Bank. Maar ik ben sedert 2016 algemeen woordvoerder en dus woordvoerder voor onze fractie in de ondernemingsraad en alle andere sociale organen in Belfius Bank. Dus dat betekent eigenlijk ook dat ik van mijn vakbondswerk een fulltime activiteit heb gemaakt, waardoor ik geen actieve functie meer uitoefen in de bank. En ik zit eigenlijk al sinds 2000 in het sociaal overleg in de bank. De sociale verkiezingen zijn bij ons opnieuw zeer goed verlopen. In 2020 hebben we volledig digitaal en volledig elektronisch gestemd. Dat was eigenlijk al een beslissing die we hadden genomen voor de coronacrisis, maar natuurlijk nu wel heel handig uitkwam. Maar die participatiegraad was opnieuw zeer hoog, zelfs nog hoger dan in 2016. Als ik me niet vergis was dat rond de 85% van de actieve populatie die eigenlijk echt effectief zijn stem heeft uitgebracht. Dus daar waren we al zeer blij mee. Wat natuurlijk het coronajaar heel speciaal heeft gemaakt, was onze verkiezingscampagne als bestaande ondernemingsraad en als werknemersvertegenwoordigers. Want ja, we werken in een bank waarbij alle ondersteunende diensten fulltime van thuis werken. En we mochten ook niet meer langsgaan in de kantoren, dus in ons commercieel netwerk. Dus dat betekent dat we echt andere manieren hebben moeten zoeken om de mensen te bereiken, om onze campagne uit te leggen. Ik ben Bruno de Smet, ik ben bij ZNA verantwoordelijk voor de sociale relaties. ZNA staat voor het Ziekenhuisnetwerk Antwerpen, dus een netwerk van ziekenhuizen. 9 in totaal, 3 algemene, 6 gespecialiseerde. Samen stellen wij ongeveer een 8000 mensen te werkstelling en wij hebben dus de ganse panoplie van medewerkers, arbeiders, bedienden, contractuele, statutairen, artsen zelfstandigen en artsenbedienden. Dus dat maakt dat het ook qua sociale relaties eigenlijk wel een uitdaging is om dat allemaal in goede banen te leiden. Ik ben er actief sinds een jaar of 5 nu. Traditiegetrouw bereiden wij altijd de sociale verkiezingen voor in een werkgroep, dus waarin een delegatie zit van de ondernemingsraad. Natuurlijk met het COVID-gebeuren dit jaar stonden wij dus volledig klaar om op dag 1 de verkiezingen te laten doorgaan, dus dat was half mei denk ik. En dan viel de beslissing om het allemaal op een standstill te brengen. Dus we zijn dan in een standstill-modus gegaan en hebben dan toch uiteindelijk het groen licht gekregen om half november de sociale verkiezingen te organiseren. Wij hebben toen niet afgeweken van het oorspronkelijke concept dat voorzien was voor de maand mei. Dus dat wil zeggen dat wij ook niet naar een grote stemming per brief overgeschakeld zijn, zoals andere collega's ook ziekenhuizen wel gedaan hebben. Om de eenvoudige reden dat veel van onze mensen toch nog altijd op de vloer werken. Dus we hebben toen bewust niet gekozen om naar stemming per brief te gaan, buiten een paar uitzonderlijke gevallen. En wat dus tot gevolg gehad heeft dat uiteindelijk, tot onze grote verbazing en verwondering van de vakbonden, de opkomst 10% hoger lag, nu met COVID, dan we de voorbije sociale verkiezingen meegemaakt hebben. Maar dat was ook grotendeels te wijten aan een toen gelukkige of toevallige combinatie van de sociale verkiezingen met de griepvaccinatie. Comme je suis manager dans ma fonction et je voulais absolument pouvoir impacter la concertation sociale de manière positive avec mes qualités un peu différentes des représentants d'employés, donc en tant que représentant de cadres. Et bien m'en a pris, si j'ose dire, puisqu'il y a eu un plan Renault avec toutes les difficultés et toute l'intelligence que ça requiert pour à la fois faciliter la transformation de l'entreprise et défendre l'impact sur la vie sociale et personnelle des collègues.
Sinds 2000 zetel ik eigenlijk al in de ondernemingsraad en toen werd ik eigenlijk gevraagd om het jongerenmandaat in te vullen. Dus ik ben er toen eigenlijk als jongere onmiddellijk keihard ingesmeed geweest en dat heeft alleen maar mijn hoesting om syndicaal werk te doen vergroot. Dus sinds 2000 zetel ik onafgebroken in de ondernemingsraad. L'exercice du mandat en conseil d'entreprise demande du temps et en fait il y a deux catégories de critères à exercer. Le premier c'est le choix personnel. Quel est l'investissement personnel que nous sommes prêts à faire dans ce mandat? J'ai fait le choix de prendre le temps nécessaire. Cela veut dire que j'ai toujours une fonction à temps plein de manager, mais ça ne m'empêche pas de dire systématiquement et à mon manager direct et à mes collègues, chaque fois qu'il y a une raison sociale qui le demande, je vais prendre du temps et replanifier mes activités en fonction de ça. Le deuxième, c'est quelles sont les facilités que l'entreprise donne aux représentants. Je considère que je suis un privilégié et que l'entreprise dans laquelle je suis me donne toutes les facilités nécessaires et suffisantes pour pouvoir exercer librement. Donc je trouve que la partie formation est quelque chose d'extrêmement important. Il ne faut pas hésiter à demander également à la direction de son entreprise de donner les moyens tant financiers que de temps nécessaires. D'ailleurs, dans la plupart des secteurs, il y a une convention qui précise le nombre de jours de formation sur le temps d'une législature. Het betekent ook dat ik eigenlijk dat ik fulltime bezig ben met syndicaal werk en dat ik dus inderdaad alles wat te maken heeft met de ondernemingsraad tijdens mijn werkuren kan doen. Wat de vorming betreft zorgt onze vakbond ervoor dat alle nieuwe verkozen militanten eigenlijk heel snel na hun verkiezingen een basisvorming krijgen. En die basiscursus wordt dan eigenlijk de volgende jaren en maanden verder uitgediept. Ik zetel ondertussen nu al 20 jaar in de ondernemingsraad, maar ook nu nog zorg ik er wel steeds voor dat ik op de hoogte blijf van nieuwe zaken. Dus bij ZNA wordt het voorzitterschap van de ondernemingsraad waargenomen door de CEO. Maar de facto dus delegeert de CEO dus alles aan mijzelf, als zijnde verantwoordelijke voor de ZNA Sociale Relaties. Dus in de praktijk van A tot Z ligt heel de voorbereiding ook bij mij en dus ook de ondernemingsraad zelf wordt volledig door mij geleid. Maar toch altijd, en dat wordt ten zeerste geapprecieerd, zowel door mijzelf, maar ook door de werknemersvertegenwoordiging, altijd in aanwezigheid van de CEO. De tijd die ik daar investeer is een beetje met ups en downs, maar dat zal een kleine helft zijn van mijn tijd. Die dus ik spendeer en ook een van mijn assistenten spendeert toch ruimschoots de helft van haar tijd ook in het voorbereiden, opstellen van verslagen, contacten met de secretaris van de ondernemingsraad. L'organisation du conseil d'entreprise dans mon entreprise est faite avec un agenda planifié à l'avance par le secrétaire du conseil d'entreprise et la direction, qui contient des sujets récurrents, mais aussi tous les sujets qui viennent à l'ordre du jour. Nous avons une facilité que dans notre règlement d'ordre intérieur, nous avons prévu l'installation d'un certain nombre de commissions qui peuvent travailler sur des sujets particuliers, par exemple les lois sociales pour vérifier l'application des lois sociales correctes et de règlements de travail, etc. Les principaux thèmes sont essentiellement l'organisation de l'entreprise. Nous sommes une multinationale avec des modifications relativement courantes de l'organisation, ce qui prend pas mal de temps dans l'évolution, mais nous abordons aussi des sujets tels la mobilité, le télétravail, etc. En termes de télétravail d'ailleurs, puisque le télétravail est bien mis en place, par défaut, nos conseils d'entreprise sont organisés en virtuel en période corona. Wij vergaderen inderdaad sowieso de wettelijke vergaderingen, dus 1 keer per maand hebben we een ondernemingsraad. En daarnaast is sowieso voorzien dat we eigenlijk standaard al 2 extra vergaderingen hebben. Want iedere keer dat de bank zijn resultaten bekend maakt aan de pers, via een persconferentie, hebben wij voorafgaandelijk ook een bijzondere ondernemingsraad. En daarnaast is eigenlijk inderdaad altijd de mogelijkheid voorzien om een bijzondere ondernemingsraad samen te roepen als er bijvoorbeeld een grote reorganisatie of een grote wijziging zou zijn die sneller moet kunnen doorgaan dan de volgende ondernemingsraad. Qua aanwezigheden is het zo dat elke fractie bij ons effectief verkozen leden heeft en plaatsvervangende leden. Meestal zijn alle effectief verkozen leden aanwezig, maar als er niemand kan, hebben we inderdaad voldoende marge om een plaatsvervanger uit te nodigen.
Wat de vergaderingen zelf betreft, hebben we inderdaad een vrij vaste agendastructuur, waarbij dat sowieso alle mededelingen van de directie, dus ingaande wijzigingen in de organisatiestructuur, wijzigingen in het organogram, worden aangekondigd. De maand nadien wordt er dan ruimte vrijgemaakt in de agenda om daarop advies te geven. En dan hebben we nog een vast blokje die eigenlijk gaat over rapporteringen van werkgroepen. Tijdens de vergaderingen komen eigenlijk bijna altijd derde sprekers ook op de ondernemingsraad. Dat zijn dan wel interne medewerkers, omdat zij dan eventuele structuurwijzigingen of wijzigingen eigenlijk persoonlijk toelichten. Zoals de wetgeving voorziet, hebben wij een huishoudelijk reglement, ondernemingsraad. Daarin voorzien wij dat wij maandelijks vergaderen, dus elke maand inclusief de zomerperiode. En wij vergaderen elke maand de derde woensdag van de maand en dat is op een vast tijdstip van 9 tot 12. Normaliter op een vaste plaats, maar nu is dat ook natuurlijk in een digitale format overgeschakeld. Aanwezigheid en interesse van de werknemersvertegenwoordiging is altijd zeer groot. We zitten daar gemiddeld met een 40-tal mensen van de twee fracties, ACV en ABVV. Van werkgeverskant is er ook altijd een vaste delegatie. De agenda van de ondernemingsraad wordt opgesteld door de voorzitter en de secretaris. Dat zijn vaste agendapunten, maar ook ad hoc agendapunten. Dat zijn een aantal zaken die systematisch weerkeren, jaarlijks, trimestrieel, maandelijks. En er zijn natuurlijk heel wat ad hoc punten, zoals bijvoorbeeld nu de vaccinatiestrategie in onze ziekenhuizen. Dat is een ad hoc materie, die wordt dan op ondernemingsraad geagendeerd. Dus wij nodigen ook heel zelden of zelfs eigenlijk nooit deskundigen uit. En idem dito voor de werknemersafvaardiging. En we vinden dat wel een heel mooi gebaar, zowel van de werknemers als werkgeversvertegenwoordiging, dat wij het debat in huis kunnen houden. En dat wij dat dus kunnen doen zonder dat daar bijstand is, ofwel van technici ofwel van secretarissen bijvoorbeeld. Dus wij hechten al heel sterk aan agenda-hygiëne, wat dus betekent dat je wel de juiste materies en de juiste onderwerpen op het juiste forum brengt, om te vermijden dat je in 3, 4 overlegorganen telkens opnieuw hetzelfde debat gaat voeren. Het voorbije jaar hebben we vooral digitaal vergaderd, uiteraard, met corona. En op zich lukt dat wel goed. Dat is eigenlijk wel een leuke ervaring. Maar we kijken er toch wel heel hard naar uit om terug fysiek te kunnen vergaderen. Want de interactie is toch wel veel beter en veel groter als we echt fysiek kunnen samenzitten in plaats van digitaal. La communication normale et officielle du conseil d'entreprise est à travers les rapports du conseil d'entreprise. Dans notre entreprise, nous avons la facilité de pouvoir communiquer relativement librement, puisque chaque fraction syndicale a sa propre page sur un réseau social interne où il est libre de communiquer sur les sujets abordés pendant le conseil d'entreprise ou tout autre sujet social qui peut être pertinent. Le contact avec le terrain est évidemment très important. Nous passons beaucoup de temps à questionner les collègues lorsqu'un sujet est mis à l'ordre du jour pour être sûr que chaque département et les desiderata de nos collègues soient bien reportés au niveau du conseil d'entreprise. Par ailleurs, comme je l'indiquais, avec le réseau social, il nous est très facile de susciter en fait les réactions de nos collègues en abordant des sujets tels que la problématique de la fiscalité sur les voitures, qui est un sujet qui fait très fort réagir, le temps de travail en télétravail, les remboursements des heures supplémentaires, etc. Vanuit directie, vanuit werkgeverszijde, communiceren zij eigenlijk sowieso het verslag van de ondernemingsraad. Dus wat wij ondertussen hebben opgenomen van gewoonte al een paar jaar, dat is eigenlijk dat we de volgende werkdag na de ondernemingsraad eigenlijk al een kort verslag brengen. In eerste instantie naar onze leden van de besproken punten die aan bod zijn gekomen. En die communicatie wordt dan achteraf ook op het intranet van de bank gecommuniceerd, zodat alle personeelsleden dat snel nieuws kunnen lezen over de ondernemingsraad. En naar aanleiding daarvan krijgen we inderdaad wel af en toe vragen van de medewerkers of opmerkingen die we dan beantwoorden. Maar wat we zelf ook heel belangrijk vinden, is om proactief naar de medewerkers te stappen. Zodanig dat we inderdaad op voorhand weten van oké, wat vinden jullie belangrijk en welke punten moeten we meenemen naar de ondernemingsraad. We doen dat intern met al onze verkozen militanten, maar we zorgen ook regelmatig dat we met het personeel zelf contact hebben. En uiteraard, als er bijvoorbeeld een adviesdossier is over een reorganisatie, nemen wij ook altijd de gewoonte om met de mensen zelf te praten die in die dienst werken, die betrokken is in die reorganisatie.
Qua communicatie is dus voorzien dat wij al onze verslagen heel netjes opstellen, verslagen ondernemingsraad, en dat die dus via het intranet bekendgemaakt worden. Het is voor onze CEO belangrijk dat hij voeling houdt met zijn medewerkers. En vandaar dat hij dus via de ondernemingsraad maandelijks door een 3 uur durend debat toch een voeling heeft met al die mensen die dus zowel op arbeidersbedienden als kaderniveau de spreekbuis zijn van alles wat er ruilt en zeilt op onze 9 verschillende sites. Le conseil d'entreprise est effectivement quelque chose d'extrêmement important où il est possible, mais cela dépend très fort de la qualité des représentants des travailleurs, de faire la différence. Pour donner un exemple très concret d'un impact au niveau du conseil d'entreprise, je vais revenir à l'époque où j'étais représentant dans une société de consultance. La direction était venue du jour au lendemain avec une car policy, donc une politique de gestion des voitures de leasing, de 50 pages alors qu'il n'y avait rien de mis en place. C'était un document extrêmement juridique, illisible et qui avait créé une moitié de révolution dans l'entreprise au niveau des employés. La seule question qui a été posée au niveau du conseil d'entreprise a été très simple à la direction, c'est quoi le problème? Et la direction nous a donné rendez-vous à la fin du mois suivant pour voir dans quel état étaient rapportées certaines voitures de société par les gens qui quittaient l'entreprise. Et il a été à ce moment-là très simple et très évident pour les représentants des travailleurs de voir le problème auquel était confrontée la direction, qui était un problème d'abus par certains. Et donc nous avons pu travailler et refaire une car policy de quelques pages au lieu de 50 pages qui adressait les problèmes avec un accord entre la direction et les travailleurs de se remettre autour de la table si ce document était insuffisant. De ondernemingsraad is zeker in Belfius een gewaardeerd overlegorgaan. Het is ook een overlegorgaan waarin de directie ondertussen ook wel echt het respect heeft opgebouwd om haar strategische visie bekend te maken. En dus niet alleen dat wij dat moeten horen vanuit de wandelgangen, maar echt voorafgaandelijk aan te kondigen aan de ondernemingsraad. En we merken toch ook wel dat ze in de ondernemingsraad openstaan voor input en feedback. Officieel via de adviesdossiers, maar ook bijvoorbeeld informeel. Is dat een heiligmakend overlegplatform waarin we alles kunnen realiseren? Uiteraard niet. We botsen daar ook wel vaak op onze grenzen. We hebben adviesbevoegdheid. Dat betekent dat de directie ook wel uiteindelijk de beslissing in handen houdt. En we zien wel vaak dat we beslissingen niet kunnen omkeren. Maar via onze adviesbevoegdheid kunnen we soms wel zaken bijsturen. Als ik een heel concreet voorbeeld moet geven, hebben we nu bijvoorbeeld eind december vernomen dat ze dit jaar opnieuw 14 kantoorsluitingen gaan doorvoeren. Dat moeten we dan adviseren. We krijgen daar ook dan een concrete timing op. En daar hebben we bijvoorbeeld voor bepaalde... dus die sluiting kunnen we niet tegenhouden, maar we hebben bijvoorbeeld wel kunnen realiseren dat bepaalde kantoorsluitingen in timing wat achteruit zijn geschoven. Dus in plaats van het begin van het jaar naar het einde van het jaar, zodanig dat er meer tijd is voor voorbereiding, zodanig dat kan gekoppeld worden aan een sociale oplossing. Dus op die manier hebben we toch wel impact. Ik denk dat wij bij ZNA sinds 2004, het bestaan van ZNA, een heel mooie relatie hebben opgebouwd, werkgever-werknemer. Daar is een verhouding van vertrouwen, transparantie, visie op de toekomst. Onze ziekenhuiswereld staat voor grote uitdagingen. En wij krijgen daar heel goed de vakbonden in mee. En het respect en de erkenning is zeker wederzijds. Maar informeel worden er uren en dagen besteed uiteraard aan zijdelings overleg. En daar worden uiteraard de grote elementen, dossiers besproken. Worden de standpunten afgetoetst en wordt ook gezien waar de overlegbereidheid aanwezig is. Dus wat dus ook maakt dat op de ondernemingsraad zelf heel weinig in C gediscuteerd en beslist wordt. Maar dat er dus wel veel beslissingen worden bekrachtigd die al ervoor op het informeel overleg afgetoetst geweest zijn met de CEO, met de fractievoorzitters, eventueel met secretarissen. Sociale vrede is heel belangrijk. De voorbije 16 jaar, ik kwam het daar straks al even te zeggen, misschien is er maar eenmaal een conflict geweest dat bij de sociale bemiddelaar op tafel geland is. En dat is ondertussen al meer dan 10 jaar geleden. Et il faut le rappeler vraiment à tous les représentants, ayez confiance en vous. Vous avez énormément de pouvoir, vous pouvez interpeller la direction sur tous les sujets collectifs et de là, en fait, exprimer toutes les réflexions, toutes les remarques qui peuvent être constructives, tant pour l'entreprise que pour vos collègues.
Wel, voor nieuwe leden in de ondernemingsraad zou ik aanraden om geen schrik te hebben en echt wel er durven in te springen. Zorg dat je een vertrouwenspersoon hebt in je fractie dat je kunt aanspreken, want er komt heel veel nieuwe dingen op je af, heel veel nieuwe termen. Dus zorg dat je bij iemand terecht kunt, dat je weet van wat betekent dat, wat betekent dat. En er zeker springen en ook eens tussenkomen in de ondernemingsraad, want dan ga je pas weten hoe het echt werkt. Als ik als oude rot in het sociaal overleg wat tips mag geven voor de nieuwkomers, mandatarissen, verkozenen, zou ik er 2 willen geven, vanuit de theoretische kant en dan de praktische kant. Eerst en vooral bouw toch voldoende theoretische kennis op van het overlegmodel in België. En dat vraagt wat vorming en dat vraagt wat geduld. Dus de eerste boodschap is, daarmee samengaand, wat geduld, neem de tijd. Naast de theoretische vorming zou ik ook wel willen benadrukken dat het on-the-field werk ook heel belangrijk is. Met name dus de ervaring op de vloer is heel belangrijk. Kijk hoe andere mensen het doen. Er zijn heel wat voorgangers, collega's die ook al tientallen jaren syndicaal overleg achter de rug hebben van werknemerskant. Dus samengevat, een beetje bagage theoretisch. Kijk een aantal maanden de kat uit de boom, luister naar de collega's, mandatarissen. Neem wat tijd en na een jaartje of zo komt het allemaal wel goed.